durf ze eigenlijk al een voorspelling maken richting 11 november? Want dan zijn er toch her en der feestelijkheden. Ja, dat klopt. Het ziet er gewoon uit dat dit wat ik een beetje zeg, toch even voor lange tijd gaat aanhouden. Zo'n, wel iedere dag ietsjes krijgen kans, maar geen Vlaamse buien. Ja. En inderdaad, zo'n 12, 13 graden blijft nog lang. Het is nog lang natuurlijk, maar eigenlijk pas ver vooruit richting einde november zijn ik echt de temperaturen tot nu toe gaan zakken zo 7, 8 graden, 6 graden. Nou ja, dat is nog even koffiedik kijken, maar wat ik op de lange termijn grafieken zie. Hè? Dus voorlopig kan er nog zo'n 12, 13 graden aanhouden. Oké, goed. Door met hem met. In elk geval, dit was het weerbericht. De kent Limburgs weer met je volgen via Instagram, via de website of via Facebook. Dat maakt het niet uit. 24 uur per dag, zeg maar, een laatste update wat het weer betreft. Hè. Ja, voilà. Goed,